zo schoon. Op 14 december bent u welkom in de huiskamer van Wim Baltussen voor een optreden van Ton Engels en Erik Koenen. U kunt weer een prachtig, intiem optreden verwachten. Maar ik ben niet kwaad, niet eens geërgerd, het is onvoorstelbaar. Betonplaten op die zeel. De ijsbaan op het Schouwburgplein wordt op vrijdag 13 december geopend. Vanwege het afscheid van de burgemeester is de opening iets anders dan voorgaande jaren. Vanaf 6 uur kan iedereen weer volledig de ijsbaan benutten om dan niet te gaan schaatsen. En dit jaar niet meer een spectaculaire opening, maar kinderen willen gewoon schaatsen. Dus ze kunnen meteen het ijs op. En natuurlijk ook het belangrijkste is het schoolschaatsen. We hebben op dit moment ongeveer op 7 personen na 2000 basisschoolleerlingen die de eerste week op het ijs gaan schaatsen. Tijdens het openingsweekend worden er wel diverse activiteiten gepland. We krijgen wel een heel groot muziekspektakel in de middag. Er komen ongeveer een 10-tal korpsen vanuit fanfares, harmonieën en schutterijen komen samen bij de ijsbaan om gewoon Venray geweldig muzikaal spektakel te bieden. Wat we in ieder geval in stand hebben gehouden is peuterschaatsen op elke zondagmorgen tussen 10 en 12 uur. En op de zondag 22 december ook een speciale verrassing. En dat is ook het effect voor de verrassing natuurlijk, om die even een verrassing te laten zijn. Alle Venraynaren kunnen op zaterdag 14 december afscheid nemen van burgemeester Hans Gielissen. Na een middagprogramma voor genodigden is de Schouwburg vanaf 7:30 's avonds het toneel waar alle Venraynaren afscheid kunnen nemen. Iedereen is welkom. Denk jij alles te weten van popmuziek in de breedste zin van het woord? Geef je dan op met je team van maximaal 4 personen voor de eerste Goesting Popquiz. Op maandag 23 december wordt de popquiz gehouden bij Proeflokaal Goesting. De quiz wordt gepresenteerd door Ethan Huis. De quiz begint om 7 uur 's avonds en deelname kost €20 per team. Aanmelden kan via www.venraytickets.nl. Op zondag 15 december brengt het trio Wilde Eend het vertelconcert Oostenwind in de Willy Broderskerk te Gijsteren. Het trio speelt Joodse en Zigeunermelodieën uit diverse landen in Oost-Europa. Daarnaast klinken er muzikale vertellingen uit diezelfde bronnen. De muziek en verhalen zijn doorspekt van humor, ernst, vrolijkheid, wijsheid en lichtvoetigheid. Op zaterdag 21 december vindt Indoor Festival Venray by Day plaats in de evenementenhal in Venray. Het festival heeft diverse areas met verschillende muziekstijlen en concepten. De deuren zijn vanaf 1 uur 's middags geopend en om 11 uur 's avonds is Venray by Day ten einde. De kaarten zijn verkrijgbaar via de Facebookpagina van Venray by Day. Op zaterdag 14 december gaat de Bie alvast warm draaien voor de komende kerstdagen met Golden Christmas. De enige echte Kevin Aka Slowful Animal gaat samen met een aantal super DJ's zorgen voor een onvergetelijke avond. Gefeliciteerd. Mijn neefje speelt daar. Het Peel en Maas TV Sportgala Venray 2019 wordt op maandag 23 december gehouden in zaal 7 van Hotel Asteria. Stichting Sportgala Venray organiseert ieder jaar een sportgala als eerbetoon aan de sporters die internationaal, nationaal, regionaal en lokaal de gemeente Venray op succesvolle en positieve wijze hebben vertegenwoordigd. Dat geldt voor de topsport, breedte sport en sport met een beperking. Kaarten kosten €6,50 en zijn ook aan de deur verkrijgbaar.